Ice Smith, jongens. Yo guys, Joey hier, schrijver van Ik kan niet opgeen nie. Die titel achter die song is basies die song wat het sê, ik kan niet opgeen nie. En ik geloof, een van ons, of elkeen van ons heeft al gerelate op zoiets, op die topic. De reden hoekom ik PES gewoon op PES is awesome kan gebruiken als een feature is wanneer omdat ons voor de eerste gecollaboreerd die oomblik gedeel en het samen geskep het. En natuurlijk het hy ook een ander type atmosfeer gebring in die kuns, met mij natuurlijk en met sy broer, die producer achter die song. Die creative proces was glad nie moeilijk voor mij, want ik was zelf in een staat in my mind waar ik moet mezelf expressen en alwaarde ik me nog net expressen door die kunst en door die muziek. So, alles was aligned met elkaar, mijn gevoelens, die proces, die boodschap. En dus wat ik nog altijd plan en dat zie opgeen. En ik wens en ik hoop en ik begeer dat die mensen nou een beter prentje kan krijgen rondom dit. Omdat het echt waar een diep speciale boodschap naar mij is ook de volgende persoon. So, hou aan support, hou aan luister, hou aan liefdewijs. Dit is die reële wat ik hier is. En ik ga niet ophou wijs. Dat jullie van mij